Alleen afgelopen zaterdag was ik spreker tijdens het Gracia Beauty Bloggers Masterclass. En na afloop heb ik een ontzettend grote bos bloemen gekregen. Maar ook echt een ontzettend grote goodie bag. En ik heb al gespiekt, maar ik dacht, ik doe alles weer terug. Want ik had een fotootje op Instagram gezet. En iedereen zei, ah, wil je een unboxing doen? Dus ik dacht, oké, ga ik een unboxing doen. Dus ik heb niet alles heel uitgebreid bekeken. Ik heb alles gewoon weer terug gedaan in de goodie bag. En dan ga ik het nu nog eens een keertje in detail uitpakken. Dus om unboxen eigenlijk. En ja, het is toch wel echt, denk ik, de allervetste goodie bag die ik ooit heb gekregen. Hij is echt tot de nok toe gevuld, dat sowieso. Maar er zitten ook echt dingen in dat ik denk van, dat heb ik nog nooit in een goodie bag gekregen. Dus ik vind het super leuk om het samen met jullie uit te pakken. Het eerste item is van Baidani. Baidani is toch wel een van Nederlands meest bekende stylistes. En er zit een heel mooi jasje in. Zo ziet hij eruit. Ik vind het een beetje een Missoni printje met dat zigzagje. Het heeft heel veel verschillende kleuren. Dus je kan er echt alle kanten mee op. En de kraag die is heel mooi afgezet met een soort aquablauw franje. Met stenen, met goud. Dus je kan het zowel bij goud als bij zilver combineren. En er zitten dunne schoudervullingen in. En de binnenkant, ook een heel mooi detail, is gevoerd met een luipaardprintje. Op Instagram zeiden mensen dat het jasje zo'n €400 kost. Dus ik zat echt zo van, oh my god, dat is echt heel veel geld en zoiets duurs heb ik nog nooit in een goodie bag gehad. Dus vind ik echt super gaaf dat dat erin zit. En ik vind hem ook echt leuk, dus ik ga hem zeker dragen. Er zit een tas in, echt een hele mooie. Deze is van het merk Mimic. Mimic Kopenhagen, dus dat is een Deense merk. En het is een heel klein tasje. En hij is heel mooi bordeaux rood, dus dat vind ik echt heel mooi voor dit najaar. En het hengsel bestaat uit een ketting met een leren riempje erdoorheen. En je zou eventueel de ketting er ook nog af kunnen halen en dan kan je hem als klus gebruiken. Voor de rest gaat hij zo open en zit hier een rits in. En hierachter zit nog een ritsje. Dus er kan nog best veel in voor in een klein tasje. Maar vooral de kleur vind ik echt heel erg mooi en echt goed te combineren met grijs en zwart. En dus ik dacht echt heel leuk. En die sterren erop vind ik ook heel leuk. Maar dan zit er nog een tas in. Deze die is wat groter. Die zit in een hele leuke zak met sterretjes erop. En het is echt een beetje zo'n zakkige tas. Hij heeft een heel groot hengsel voor over de schouders. En hij heeft hier een hengsel die je in je elleboog kan hangen of die je gewoon zo kan vasthouden. En de kleur is een beetje een beetje lichtbruinachtig. En hier zit nog een heel leuk kastje aan met een sleuteltje. En ja, hier kan echt heel veel in. En deze tas is ook echt van echt leer. En hij is van het merk Anti-Chic. Er zit ook nog een hoed in. Ook van Mimic Kopenhagen. En het is een beetje een cowboyachtige hoed. Denk ik. Volgens mij is mijn hoofd te groot. Ik denk dat ik hem aan een van mijn zusjes ga geven. En het materiaal is ook niet echt voor het najaar. Het is meer wat je op een strand of zo zou dragen. Of in de zomer. Maar ik vind hem wel erg leuk. Dit is van Supertrash. Even kijken wat het precies is. Het ziet eruit als een jurkje. En dit is een zwart jurkje, gewoon heel basic. Maar de achterkant die hangt een beetje open. Of dit is de voorkant, dat kan natuurlijk ook. Maar ik heb het idee dat dit echt de achterkant is. Dus dat je rug een beetje zo'n soort, soms heb je zo'n waterval kraag aan de voorkant. Dat dan aan de achterkant hangt. Maar ik zat te kijken en het labeltje van Supertrash die zit best wel los. Dus volgens mij kan je die er heel makkelijk uithalen. En dan kan je het jurkje binnenstebuiten keren. En dan heb je in plaats van een zwart jurkje, heb je een heel mooi KLM blauw jurkje. Dus multifunctioneel. Ik vind het wel handig. En het stofje is ook wel echt heel lekker. Valt heel soepel. Er zitten twee sjaals in deze goodie bag. Eentje is ook weer van Mimic Kopenhagen. En die is wit met sterretjes. Ik zal hem eventjes uithalen. Ah, dat is echt een hele grote sjaal. Dat is wel leuk. Die kan je dan lekker zo vol om je nek hangen. Of gewoon lang naar beneden. Of op een andere manier. Dus deze is wel echt heel leuk met vrolijke sterretjes. En dit model is een beetje twijfelachtig. Want het kan een sjaal zijn of het kan zo'n hammamdoek zijn. Daar lijkt het namelijk ook wel een beetje op. En zo heel groot is die niet. En het blijken er dus twee te zijn. Een rode en een witte. Maar ja, zoals ik al zei, het is dus niet zo'n hele grote sjaal. Dus misschien is het wel helemaal geen sjaal. Misschien is het wel gewoon
een theedoek of zo. Ik ga eens even kijken op die site zusenzomer.nl wat het nou precies is. Dan zit ik straks een theedoek om mijn nek te knopen. Nou, wat hierin zit is echt te gek. Ik denk dat ik dit misschien wel het leukste item vind van de hele goodie bag. Dit is namelijk een shirt, wit, en dan met zwarte letters staat erop blogger. Blogger, noun. En dan gewoon de definitie van een blogger. En ik vind het echt een super vet shirt. En ja, ik ben natuurlijk een blogger en ik ben gewoon fan van iedereen die ook blogger is. Dus ik vind het echt een heel leuk shirt. En deze ga ik zeker dragen, een keertje combineren in een outfit post. Dit shirt is gemaakt door Lost and Found Collection. Dat is een Nederlandse webshop. En die hebben ze speciaal gemaakt voor in de goodie bags van de mensen die naar de blogger, beauty blogger masterclass zijn gegaan. Kunnen we echt heel vet. Nou, dan zit er een DVD in. Film and Fashion, een film van Mart Tiernauer Valentino, The Last Emperor. En op de voorkant staat dan Valentino met heel veel pukhondjes op de achtergrond. En ja, die film gaat gewoon over Valentino, de Italiaanse designer. Er zit een ketting in met van die platte stenen. Een beetje gefaceteerde stenen. Het is een mooie statement ketting van My Jewelry. Jewelry. Even kijken. Zo hoort hij. Maar echt een mooie chique kleur. En ik denk dat het heel erg mooi staat bij aardetinten kleding. Dan zit er Dolph Go Fresh in de geur blauwe vijgen en oranje bloesem zit erin. Een shower gel, altijd lekker. Van Syles zit er een Shine Sealing Hairspray in. Dus dat is een haarspray die zorgt voor extra glans. Dan zit er een zonnebril in. Af en toe kun je hem nog nodig hebben in het najaar en in de winter. Niet zoveel als in de zomer natuurlijk. Maar ja, het is altijd handig en leuk om weer een extra zonnebril te hebben. Dit is een pilotenmodel. Volgens mij is die merkloos. Tenminste, ik zag er geen merkje op staan. Maar ik vind hem super leuk. Alcohol. Scavi en Ray Rosato. Dus dit is een rozeetje. Hoeveel procent alcohol zit erin? 10,5. Kijk, dat vinden we gezellig. Dan heb ik hier een zakje. En het staat op het kaartje IMJ. Dus ik denk dat er een sieraad in zit. Oh, leuk. Ja, dat vind ik leuk. Dit is paars en fel geel. En het ziet er een beetje etnisch uit. Ik vind het wel echt een heel gaaf armbandje. Van Pupa Milano zit er een Magnetic Nail Art Kit in. Dat bestaat uit een lakje in een beetje anthraciet kleur. En er zitten er verschillende magneetjes bij, zodat je verschillende patroontjes op je nagel kan maken. Voor een heel leuk effect. Dit is echt heel mooi. Want ik had al gespiekt. Dit is van La Mer Collections. En die hebben hele mooie sieraden. Hele mooie... wat is er? Wat is er? De horloges die zijn echt heel chic. Die zijn zeg maar dat je ze meerdere keren om je pols kan wrappen. Dus het lijkt dan meteen alsof je echt een soort armcandy hebt. Meteen met kettingjes en bandjes en al. En de kleur is echt heel erg mooi. Is echt turquoise met goud. Is echt een mooie combinatie. Dus ik ga proberen deze te dragen zodat ik het niet zo vaak meer te laat kom. Oh, van Dolph zit er ook nog een Beauty Blossom Cream bij. Dat is gewoon een hele voedende body butter in de geur Beauty Blossom. Dan nog een paar kleinere beauty productjes. Labello Fruity Shine Cherry. Oh, lekker, het ruikt echt naar Dr. Pepper of zoiets. En er zit een tintje aan, dus dat is altijd mooi voor je lippen. Dan verzorgt het, maar dan geeft het ook een klein tintje. En dit is een knaloranje nagellak van Alcina. En van Gracia zelf. Het ziet eruit als een gum, maar dan in de vorm van een lippenstift. We zijn bijna bij de bodem van de goodie bag, maar we zijn er nog niet helemaal. Er zat nog een heel leuk kettingje bij. En dat is dan een beetje zo'n soort naamketting idee. Maar dan in plaats van een naam staat er Love. Super schattig. Dan heb ik hier een doosje. It's... Z because, it's Z because, you make the difference.
En moet ik even kijken wat erin zit. Ja, het is een telefoonhoesje. Maar ja, ik heb echt een super grote telefoon. Ik heb er een, ja, ik heb een Note 3. Dus daar zijn eigenlijk een iPhone of zo. Ik denk dat dit voor een iPhone is. Of een BlackBerry misschien. Of gewoon een wat kleinere telefoon. Maar mijn Note 3 past hier niet in. Ik vind hem wel echt super mooi. Ik vind het echt jammer dat mijn telefoon er niet in past. Want hij is heel mooi van leer. En er zit een luipaardprintje op. En het is ook echt een vachtje. En hij is echt wel heel fashionable. Hij is wel echt cool. En last but not least. Schoenen. Ik heb gewoon nog nooit schoenen gehad in een goodie bag. En ja, ze zijn ook echt super gaaf. Het merk is LR Easy Glam. Made in Italy. En dat zijn sneakers. Echt een beetje dat ja, bekende All-Star model. Maar dan zijn ze helemaal bestut aan deze kant. Dus aan de buitenkant. Met sterren, skulls en hele leuke strassteenen. En aan de achterkant hebben ze nog een mooi accentje. En hier aan de binnenkant dus een rits. En hier zit dan het hartje met het logo. Dus het zijn wel echt hele stoere sneakers. En toevallig ook gewoon maat 39. Mijn maat. Dus het is ook nog eens gewoon een keertje mijn maat. En ik vind ze echt super, super cool. En ik hoop dat jullie het leuk vonden om mee te kijken naar de unboxing van deze goodie bag. Om te kijken wat ik allemaal heb gekregen als bedankje dat ik wou spreken bij de masterclass. En ja, ik weet dat jullie het ook heel erg leuk vinden om een goodie bag te ontvangen. Dus wat ik ga doen is ik ga thuis kijken naar de spullen die ik heb die ik niet gebruik. En dan ga ik een goodie bag samenstellen. En binnen nu in de week ga ik die ook laten zien. Ga ik die ook unboxen. Maar dan kan jij hem winnen. Dus een van de volgende video's zal ook een unboxing zijn van een goodie bag. Maar die kan jij dan winnen. Dus, want ik weet dat jullie het leuk vinden, die goodie bags. Dus ik ga ook gewoon een goodie bag voor jullie maken. En ja, ik ben heel erg benieuwd wat jullie van de inhoud vinden van deze goodie bag. Wat vind je het leukste item? Wat zou je zelf ook heel graag willen hebben? En wat zou jij heel graag willen zien in de goodie bag die ik voor jullie ga maken? Dus laat het even weten bij de comments. Doe een duimpje omhoog als je deze video leuk vond om te zien. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet de video niet te delen als je hem leuk vond. En dan zie ik jullie heel snel weer in de volgende video. Doeg! We'll be right back.